IMF-programma is was zorgen sana programma sa IMF ook voor je job was zorgen voor dat ongelijkheid dat we dat une die morgen uit dan zal je verdienen. Kende ik kan broken naar Chimoni voor de doorsnee burger die liefst in het Surinaams geïnformeerd wordt over wat het betekent dat Suriname naar IMF is gegaan. En eigenlijk wat het betekent voor ons als Surinamers dat Suriname een deal is aangegaan met het IMF. Wel, ik kan dat zo. Kijk, jaren op een groep in een samenleving, en een groep, dat is zeer moeilijk. Een groep dat is zeer moeilijk. En in het verleden, een groep dat bekijkt pakket, goed zou een bepaalde periode. Maar ook een groep dat door, dat je normaal heel lang aan een pakket. Wat is wat je denkt je moest gewoon in je leven. Dat één kracht die je maar zorgen voor jezelf. Je nou af op je aanbieden, overheid. Je nou af op je aanbieden, pakket. Maar dat als stabiliteit de in je inkomen, dat winst aan een beetje inkomen. Maar nou een inkomen en dan zou je gaan zorgen. Tegelijkertijd autoriteiten smadden. Maar je moest niet buiten je vermogen. If je verdient een SRD, nog een limiet van vermogen voor VDV SRD. Want dat staat aan een contract en dat kan staan aan je huis ook toe. Een IMF-programma, omdat dat staat aan een contract. Een IMF-programma was zorgen. Sana programma, sa IMF ook voor je job, was zorgen voor dat ongelijkheid dat we dat une die morgen uit dan zal je verdienen. Maar dat we niet op een niveau voor zal je verdienen. En dat if morgen komt, dan we verhogen het niveau. Maar if morgen nog komt, we dan pas het niveau. Dus het IMF-programma moet zorgen dat de onevenwichtigheid moet uit de economie. Zodat op een gegeven ogenblik een koers is stabiel. En je inkomen, je salaris en abbewaarde voor de sansa je afvanodig uit de winkel. Maar dat is een probleem. Tegenwoordig na een salaris in een beide sansa je afvanodig. En wat loopt dus maar met herhaling. Wat loopt dus maar aan ons massa LDB. Dat is een basis van maar ook tot dat conditie. En dat alle condities vanwege alle koers. Dus we lossen het probleem van wisselkoers op. Maar aan een probleem zou ontstaan de afgelopen 2 weken of de afgelopen 2 jaar of zelfs de afgelopen 20 jaar. Nou een probleem zou de boren komen, want hoe lang heb je stem? Dus we lossen het probleem dat op het ding, maar we moeten met een beetje. En ik hoop dat een programma die ook kan beginnen. Een programma die is aan een oplossing met tante die uno, aan een oplossing, maar aan een begin. En samen naar een volk, samen naar alles massa die naar volk. Dat we naar abens zo abra, de massa, de party wants en vieren het niet. Maar ook de massa kan, de massa up change tomorrow, we actie ook voor leveren een bijdrage. Omdat we nog kan leren, alle achterweg die de party, de normaal morgen, en rek no de morgen. We love this maar. Baka eerste week, tweede week van maand is maar naar money. Dus voor kon dit maar tegemoet naar een programma die zie. Ook toe een sociaal fonds naar een programma. Per zoveel als mogelijk vang dit maar op. Dat per inkomen is schiet tekort, per inkomen nosari. Hoe kan je dit maar, zodat de kan sa atranate. Maar nogmaals, if u kan horen, alweer zo goed stabiel. Dat u nog voorzien. Dat een waarde voor uw inkomen, een waarde voor uw salaris. Satanta aan niveau voor de sansa uw ampai, voor de sansa uw afvan, voor libi naar een akkoord. Dat nu aan tegen deze man. Grand tangi masa, ekors.
Suriname.